Klopt je aankondigd of heb jij niet op zich? Nee, er zijn gewoon geen nieuwe mensen bijgekomen. We zijn nog steeds Jan en Johan. Zonder een kick te geven, sluip ik uit haar bed. Ik zoek nerveus mijn kleren in een onbekende flat. Wassen zonder water, ieder geluid dat klinkt fataal. Ik smeek dat ze niet wakker wordt, ook ik ben niet van staal, nee. Ik tijger door de gang, en voor ik de deur uitstort, vraagt een jochie. Bel ik aan, het is al laat. De volgende patiënt die behoefte heeft aan raad. Koffie, vele keurtjes en een ijzersterk gesprek. Ik ben helemaal haar type. Ik praat maar luister ook weg. Ben welkom in haar leven. En voor ik in haar lijf verzand, krijg ik 50 euro korting. Wie voor het moment gegaan, geen vuur in hoofd op de eindeloze show. Weer gedaan, ik heb het weer gedaan, idioot. Ik heb het weer gedaan, idioot. Wie voor het moment gegaan, speel ik in de hoofd op de eindeloze show. Weer gedaan, ik heb het weer gedaan. Zonder een kick te geven, komt een broodje bij me staan. Zij lacht opwindend naar mij, en biedt mij een whisky aan. Ze begint me nat te zoenen, en ze fluistert in mijn oor. Ga met me mee naar buiten, dan gaan we ervoor. Oh, ik volg haar omvang, naar het parkeerterrein, waar ik merk de blonde Brenda. Oh,
zijn overleden. Mocht je nog steeds denken dat de waarheid op je wacht, dat jij ervoor al weet dat je erna nog lacht. Het einde nabij, voorgoed naar de donder. Bij Wodan of Zeus, of bij wie je maar wil. Het einde nabij, of eronder. Alleen nog maar juist, voor de rest is het. Mocht je nog steeds denken dat de hemel biertjes schenkt, oh, dat de dealer op de hoek voor jou de verlossing brengt. Stel je voor, mocht jouw computer je vertellen dat hij nooit van je heeft gehouden. En word jij van antibiotica, ja dat heb jij weer. Jij wordt snot verkouden natuurlijk, ja wat maakt het uit. Wie gaat er bewijzen dat het beste verhaal wint? Dat de waanzinnige wereld tot aan de waarheid vindt. Ik heb begrepen dat je samen met Priska iets gaat doen, joh. Ja. Nou, ik wil heel graag eerst Geert Zomer. En durf je dat wel na dit geweld? Want het is wel wat heftig, hè? Ja. Ik zou dat niet graag naam moeten. Geert Zomer. Geert heeft al één keer hier opgetreden. Een maand geleden. Dat was echt heel erg leuk. En hij mailde mij van ben ik welkom. En ik zei, Geert, natuurlijk ben je wel. Oké, dames en heren, Geert Zomer uit Harderwijk. Ja, goedemiddag. Maand geleden heb ik hier dus ook wat voorgelezen. Toen begon ik met een dichter. Dat is Allen Ginsberg. En nu wil ik beginnen met Charles Bukowski. Ineens blijkt Bukowski blijkbaar in de lucht samen, want van de week zag ik dus ook hem op de televisie voorbij komen. Maar goed, ik heb wat geschreven. Pakjes ruwe werkelijkheid. Brieven vol verscheurde, ruw gedragen romantiek. Een bestaan langs gleuven, spleten, gehavende bars. Waar drank geschonken wordt in glazen van verdriet en altijd schrijven. Nachten vol geschonden verleden. Passie waar tederheid een bijwoord is van pijn. Postbode ben je altijd geweest, ook nu nog in de hemel. Woorden die breken liggen niet. Binnen jouw lach en mijn verlegen kijken zijn er woorden die onschuldig lijken. Zoals handgebaar, oogopslag, wimpers en je mond. Woorden die je neerlegt tussen buik en zwijgen, daar waar niemand komt.
woorden tussen toekomst en verleden. Wie ik was, wie ik word en wie jij bent. Woorden tussen overvloed en ondergang, waar water breekt op zand, waar licht en golven het eenvalt en het spul van dalen en stijgen. Kwetsbaarheid toont haar hals, waar volheid naam geeft. Er zijn breekwoorden, mijn liefste. Kom thuis, leg armen en benen neer, wees stil, leg je vinger waar het pijn doet. Fluister lieve woorden in mijn oor, neem me door en door kennen. Als ik je hand neem en je vingers kus, in je armen rust zoals het is, de hemel dichtbij. Wanneer woorden woedend waaien, drijft vrevel waarheid weg. Zo zitten zij zwaar zwijgend, zonder zelfbesef. Tot tegengesteld en trots trekken, ergens evenwicht ervaren, vlinders vormen van veilig verlangen. Een minieme verschuiving van het licht legt accenten op wat is vergeten. Diep verscholen in jouw schaduw in het diepste zwart gehuld. De maan geeft woorden aan wat is verborgen. Er is licht, mijn vriend, als de sterren zichtbaar worden en je stilte dieper wordt. Het antwoord ligt op straat, waar je ook gaat is de liefde. Het licht dat uit de huizen komt, een stille hint. Wees mild en wijs naar jezelf als de dader, die het leven schenkt aan de enkeling die je bent. Wandelen door een verlaten haven, het schip ligt aan de kade, onbemand. Het is nieuwjaarsdag, zeilen zijn gestreken, de bemanning vermaakt zich in een kroeg. Ik stel mij voor hoe je daar loopt, dapper en alleen. Voetstappen klinken over het water en verder, verder is er niets. Waar wind vrij waait, houd ik je vast, dicht tegen mij aan, niets houdt ons tegen. Waar de hemel onze blik gunt van haar zegen, een melodie die als vanzelf ontstaat. Gedragen bas, grondruige tonen, jouw sopraan vult zuiver aan. Onze monden proeven whisky, onze tongen ambrozijn. Benen zwaar van dwalen en samenkomen. Dagen zijn geteld tot waar het licht ons draagt. Toekomst en verleden verstrengelen en spelen. Klein in het landschap waar rood van je haren kleur bepaalt. Tijd is een vijver, roerloos het water, haar schaduw zo diep. Tijd is een boom, stoer en weerbarstig, in een tuin die haar draagt. Tijd is een hond, verleden de blaf, haar ogen de toekomst. Tijd is een vogel die vliegt, het nu is haar lijf, wij zijn haar veren. Even kijken, eens was de chaos, God creëerde structuren. Hij zag dat het goed was, sprong in de tijd. Accelereerde tot machtige snelheid, beelden flitsten hem voorbij. Hij ligt in het mos, zijn ogen gesloten, bladeren vallen traag over zijn lichaam, geur van bos en zwavel. In deze stilte creëert hij zijn dromen, schept hij een wereld in beelden en taal. Zo is hij de god van structuren. Hij ziet dat het goed is en springt. Laatste gedicht. Uit je mond stromen zinnen die ons als dekens bedekken. Zij verbergen een taal van het zwijgen. In jouw ruimte verken ik geheimen, een nis vol onzegbare woorden. Jij opent vertrekken, laat licht wandelen in donkere hoeken. Dank je wel. Geert zo. Heel mooi, Geert. Zijn we er al klaar voor? Ja. I was born ready.
Ja, Marco Batiman, die wel, hij zou hem kunnen kennen, want hij, nou, spam is natuurlijk een hard woord, maar ik kom wel lekker veel tegen. Ook mooie filmpjes, normaal begeleidt hij zichzelf op conga's. Ja. Wat heb je nu bij je dan? Een slaginstrument? Ja, het is mijn nieuwe, even kijken. De koek daar. Oh, dat is mooi. Hoe heet dat? Tamarima. Oké, Marco Batiman wil vandaag samen met Priska Hurks een set. Wat is een vraag- en antwoordspel? Dialoog, weet ik niet. Ja. Vast heel spannend. Dames en heren, Priska Hurks en Marco Batiman. Zonder? Ja, zonder. Ja, zonder. Ja, het spreekt. Ik ga iets aan voeren, zo. Dat is leuk, toch? Ja, dat zie je wat minder. Op zich is wel. Ja. Ik zal meer lampen kopen. Voel me als een schelp. Een schelp, vormloos. Verdwaald tussen dwarrelende bladeren. Mijn hoofd zo vol, maar als ik probeer te bedenken waarmee, zie ik door de bomen het zand van het strand niet meer. Met mijn voeten in de branding hoor ik het ruisen van de takken. Met mijn handen in het haar voel ik de wolken rond mijn hoofd. Op een vermijdelijk doodgewone dag teken ik zelf mijn gezond verstand. Ik geloofde niet meer wat ik hoorde en ik geloofde niet meer wat ik zag. Dus teken ik mijn eigen eiland. Voor het eerst ervoer ik moeder aarde, als fris puur en ochtendglorend. Wat in mij opriep, mijn eigen waarde. Ik bleef niet gestoord, maar wel helderhorend op mijn eiland. Ik buk me om die schelp te pakken. En terwijl ik naar boven rijk, bereik ik het mos tussen de wortels. Zacht en warm, teder bijna. Mijn blik waalt af, gedachten vervagen. Opgeslokt door de golven, de geur van vers gemaaid gras, verrast. Het zout op mijn lippen ontneemt nu mijn zettingskracht. Voor het eerst als Marco Batiman teken ik verder. En dan heb ik geluid van kokosnoten. Die als sterren uit hemel vielen waar. In mijn nieuw geboren heldere geest verschillen kokosnoten en sterren niet van elkaar. Wat voor mij al waarheid was, hoefde ik niet meer te wensen. Na zonneschijn verscheen doodgewoon de regen, die ook hier naar beneden bleef splensen. In de hel misbruik mijn regenbaar om een gal over anderen heen te sparen. Daarom wens ik hier op mijn eiland geen hel te maken. Ik zou willen zingen, maar de regen overstemt. Ik zou willen weten, maar de mist overwint. Ik zou willen ontdekken, maar de zon verblindt mij. Ik zou willen zwijgen, maar mijn ogen zwijgen niet. Ik voel me als een schelp. Zoveel geluid leeft er in mij. Alleen als je heel dichtbij komt, kun je me horen. En ik verwar de stilte om me heen. Op mijn eiland werd ik opnieuw geboren. Dat ik mezelf in de hel was tegengekomen. Met dankbaarheid raakte ik haar die ochtend verloren. Mijn geest verwijderd van allemans gewelddadige dromen. Mijn identiteitsloosheid maakte plaats voor de schoonheid op mijn eiland, dankzij mijn zelfgetekende rust op mijn eiland. Duizelig van alle indrukken in het zand en op het mos. Mijn knieën knikken ja en nee. Met mijn neus in de wind luister ik naar de dubbele tong van de zee. Met mijn armen wijd open, overweldigd door het kleurrijke berkenwit. Ik buk mezelf om mezelf weer bij elkaar te raken. En terwijl ik naar boven rijd, bereik ik de grond waarop ik zweef. Zacht en warm, teder bijna. Mijn blik vindt nergens rust, mijn hoofd geen woorden. De zonnestralen tussen het gebladerte verdampen het schuim van de zee. Het zout op mijn lippen droogt op. Mijn eiland, dat mooie stukje aarde, was nog mooier die te maken. Hierbij sluit ik echte vriendschap met mijzelf. En precies samen met jou zal ik moeder aarde meer gaan raken. Ik bid wanneer ik op mijn kokosnoten drum, mijn levensritme, brengt mij tot bezinning. Iedere door mij gemaakte groove betekent voor mij zelfoverwinning. Zelfoverwinning neem ik waar als zelferkenning. En als Marco Batiman gun ik op jullie allemaal je eigen eiland. Mistig, hoogt het in mijn hoofd. Niemand weet nog waar naartoe. Het vocht dat oplost in een traan. Mistige tranen maken moe. Ik die ieder aanhoort, wie hoort mij aan? Ik die iedere keer weer een nieuwe bron aanboord. Bij mezelf blijft te weinig stilstaan. Stilte dreunt door in mijn oren. Het galmt en kaatst en balanceert. Op zoek naar eigen nieuwe woorden. Verdoofd of alles is verweerd. Dat maakt mij verdomde eenzaam. Chaos tussen hoofd en hart. Elke seconde vraagt terug. De tijd tikt hele dagen weg. Tergend langzaam, vliegend vlug.
ik die uit het respect minder begin te praten, wanneer die andere onrustige begint te domineren. Mijn concentratie gaat weg en laat die andere maar blaten. Dromen vallen bruut in duigen, grijpen angstig om zich heen. Vage beelden, scherpe randen hebben slechts elkaar gemeen. Voor die andere sta ik altijd klaar, maar wie staat echt klaar voor mij? Zelfs andere eenzamen bij het leger des heils hebben elkaar. Met mijn gebrek aan egoïsme hoor ik nergens bij. Onraad ruikt naar rode rozen in flarden inroop opgegaan. Herkend, verwend en ongebogen blijkt de doorn voor te bestaan. Ik laat alleen iets van mezelf zien wanneer ik echt iets moois heb gemaakt. Mijn ware ik uit ik in mijn werk, dus aanschouw ik mij in mijn creaties. En dan ervaar je mijn waarheid geheel naakt. Bitter, zoet en donkerroze is de wolk die niet bestaat. Kun je ook niet vallen, ofwel? Wolken door de zon, verraad. Ik creëer zoveel mogelijk als ik kan. Dat maakt dat mijn ego is niet zo groot. Niet die dikke kar, wel wat ik kan, maakt mij een man. Ik Marco Patiwijl, artiest tot aan mijn dood. En wie weet zelfs nog in een leven hierna. Wie zal het zeggen? Eenzaamheid maakt er vooral dat ik weet waar ik sta. Wie echt weet wat hij wil, kan zichzelf juist moeilijk uitleggen. Mistig, nevel, alle kleuren, geeft de mooiste regenboog. Zacht en dampend op de huid, het troost, verzacht de monoloog. Mensen om mij heen praten oneindig veel. Wat maakt dat ik veel meer zeg? En dat is de reden dat ik het volgende mededeel. Stilte, streelt de ruime zin, waarin jezelf terug te voelen. Van komma tot het laatste punt, zegt niets van wat we echt bedoelen. Wie vanuit stilte veel zegt, valt des te meer op. Terwijl het bij mij juist niet draait om aandacht. Bij mij gaat het veel meer om uiting van mijn innerlijke kracht. Bij mij gaat het echt om het geven. Iets wat ik niet alleen denk, maar wat ook echt zo is. Nemen leerde ik nooit, want ik leerde alleen overleven. Chaos biedt de mogelijkheid tot verandering van spijs. Leef, beleef, bewonder, wonder, soms tegen een te hoge prijs. Misschien weet ik niet eens echt wat leven is. Het spijt me voor mijn domheid. Vergeef mij mijn grote gemis. Dromen helpen vorm te geven aan verlangen en verdriet. Schetsen wie je bent, kunt zijn. Waar en hoe, ze vragen niet. Sorry dat ik ook te trots ben om hierover te klagen. Sorry voor mijn groot gebrek aan egoïsme. Zo verdomde veel moeite heb ik met hulpvragen. Onraad, tijdig ingekapseld is de droom die ieder wil. Helaas is vaak een fractie later. Besef van goed en kwaad zoveel? Sinds mijn kind zijn ben ik een gevangene van mijn eigen zelfredzaamheid. Hulpvragen bezorgden mij als kind al pijn, wat zich ontwikkelde tot mijn huidige trots en bescheidenheid. Ja, lees mij maar, hoor mijn woorden maar. Wanneer je mij niet begrijpt, beweer je dat mijn woorden zijn onwaar. Jij, met te veel ego, durf maar eens bij mijn woorden stil te staan. Bitter is geen ware optie. Het leven is te kort voor pijn. Zoek ruimte in en buitenom je. Dat alles is wat het kan zijn. Te veel ego, die ware moordenaar. Hij grijpt de andere wie echt durft te geven na de keel. Te veel ego, die ware moordenaar. Niets laat hij van de menselijke creativiteit heel. Maar steeds minder laat ik het dichterbij komen. Mijn hart slaat. Steeds meer continu. Gestructureerde beats. Transformeerde mij tot één de metronoom. Steeds meer controle. Over mijn egoïstische opwellingen. Steeds minder raak ik verstrikt in andermans egocentrisme. Mijn emoties zijn de mijne, dus ervaar ze niet als bestellingen. Mijn innerlijke schoonheid valt niet te bevuilen. Sterk is mijn positivisme. Mijn positivisme sterker dan ieder ego. Oorlogsspelletjes wens ik met niemand te spelen. No competition, no game stratego. Ik wens niet als een verloren ego te sneuvelen zoals velen. Je vingert op het dwalen, rond, vol van verdriet. Betast je liefdevol mijn hals en fluistert wat je ziet. Ik keerde terug naar die oude plek. Moerassen waren daar nog steeds aanwezig. Mijn wortelen daar waren springlevend, dus niet afwezig. Ik keerde terug naar mijn Overijsselse Egbedijkswennen. Dat stukje land waar ik als kind ook al rondzwierf. Die plek waar ik ooit als eigen wijsje al mijn eigen wegen liep te plannen. Die plek waar ik later één met de natuur werd toen mijn moeder stierf. Maar je ziet niet met je ogen. Voelt zo rusteloos. Aanvaard je lust over de last. Verwacht dat ik je troost. Het was die periode dat mensen zich misschien begonnen af te vragen waarom zij mij in godsnaam zo weinig zagen. Eén word ik met de natuur, onderging ik. En ik gaf mezelf over aan dat gevoel. Je streelt mijn gevoelige snaren. Raakt tot op het bot. Zo zoek je verder. Dempt en slaat door tot stilte.
heldere nieuwe inzichten bezorgde mij die levenskick. Die mijn Aziatische voormoeder en voorvaderen ook ooit in zijn rijk. Vrij van taal, van tijd, tril jij, maar nog niet akkoord. Verrassend innerlijk van slag, luisteren naar wat je hoort. Echt bedijksvinder begon het te stromen door mijn aderen. Ik leerde mezelf te observeren in plaats van in het niet staren. In het donker zag ik zelfs meer dan ik voorheen ooit in daglicht zag. Maanlicht leidde mij naar het ochtendlicht. Ik luid je naar jezelf terug. Ik vorm een waar klankbord. Uniek hoe jij mij nodig hebt en zo je hart uitstort. Met die glimlach van wijlen mijn moeder in mijn gedachten begon ik aan mijn nieuwe dag. In het ochtendlicht nam ik nog eens de moerassen aan. Moeder natuur en mijn nieuwgeboren ik wielden zo intens van elkaar. Verlang je mijn emotie, rijk je volle hand, gevuld met levensliederen, fragiel in mijn beland. Op de Egberdijksvenne ontmoet ik een jong het, genaamd de Kantjil. Die zo moedig was dat zij niet eens van mij wegliep. Kantjil observeerde mij en haar ogen bereikten mijn ziel. Je handen absorberen. De toon bijna gezet, de stemming die steeds samenvalt, gelijk aan een duet. Ik besloot er nooit meer van mezelf weg te lopen. Ik zag de vennen, haar moerassen en stille wateren. Deze stilte werd lichtelijk verstoord. Vol overgave samen één, kom je over de brug. Strak gespannen houd je mij en strijkt over mijn rug. Wilde eenden liepen vrolijk aan mijn hoofd te snateren, want dit natuurgebied was hun woonoord. Het plekte aan je lippen, het hart niet op de tong. Bespeel je mij zo virtueus als was het of ik zong. Oei. Je besloot. Toch besloot ik om een van die eilandjes mijn eiland te maken. Mijn persoonlijke eiland met mijn territorium die ik geheim hield voor anderen. Zodat ze geen rotzooi op mijn eiland konden veroorzaken. De Egberdijksvennen leerde mij op mezelf vertrouwen. Zelfvertrouwen bepaalde mijn eigen waarde. En eigen waarde bepaalde mijn trots. Mijn vingers gaan hun eigen weg, zwoel langs al mijn fritten. Je woorden door mij overbodig, laat jij je niet verleggen. Okay. Trots bleek een van mijn ware stille krachten, die pijnen deed verlossen, in plaats van lijnen verzachten. Stille krachten kan mijn overal ter wereld positief tot leven brengen. Steeds om mij terug te mogen vallen, warm is mijn onthaal. Feilloos geef ik uiting aan jouw ziel en jouw verhaal. Met zelfontkennende geesten die misbruiken, zelfacceptatie. Kan levensgeluk brengen en verlengen. Iedere leugen zou uiteindelijk zelf waarheid doen ontluiken. De toon die jij mij aanslaat, stilte heeft verloren. Het lukt me elk nummer weer, de gitarist herboren. Mijn persoonlijke stille krachten zijn niet oosters en zeker niet mysterieus. Nuchterheid van moeder natuur stelde mij voor die volgende keus. Leven met een trots opgeheven hoofd. Of als eeuwige vreemdeling hier in Nederland kapot gaan. Ik dacht aan mijn naamgenoot Marco, die zichzelf van het leven had beroofd. Aan het bestaan van die eeuwige vreemdeling, daar had uiteindelijk niemand wat aan. Ik besloot dat ik een trouw familielid en een echte vriend wou zijn voor iedereen in mijn leven die ik nu rijk ben. Jij bent mijn pure levensbron en ik ben jouw gitaar. Je leeft voor mij en ik besta. De gitaar zingt, je houdt van haar. Oh. Hebben jullie dat geoefend? Nee. Knap hoor. Ik heb volgens mij nog Tom van Boveren en Ben Overbeek. Ben er iemand vergeten? Nee hè. Maar nu, wie doen we eerst? Qua reisafstand, Tom. Oh, dat maakt niks uit. Nee, dat maakt niks uit. Nee? Dus daarin voel ik dat jij best als laatste zou willen op zich. Ik. Ja. Nou, van Bert Overbeek kan ik ook een hoop over vertellen. Bert heb ik vorig jaar gevraagd bij de Week van de Poëzie om te komen treden. Was heel erg leuk. Hij raakt je echt. Die man heeft ook gedichten die goed te begrijpen zijn en die ook echt over zijn eigen leven gaan. Inmiddels heeft hij wat gereisd. Ik kreeg af en toe berichtjes met mooie poëtische zinnen. Vooral uit gedichten die hij onderweg schreef. Daarnaast is het een gevierde coach en wat zou je nog meer zeggen daarover? Een coach, maar ook een soort van management guru eigenlijk. Nee, niet. Dat boek moet toch verkocht worden, kom. Ja, dat boek is... Ja, dit boek wel een moment. Als we het dan toch doen, hè? Laten we het dan even goed doen. Nieuw boekje, geen bundel.
Heerlijk, de werkvloer open. Lusten en lasten van leidinggeven op de werkvloer door Bert Overbeek. Maar daarvoor is hij hier niet. Hij heeft ook een hele leuke poëtische kroegentocht geschreven. Dat is in Zwolle. Dat gaat over Zwolle. Ja, dat is Schelmen, Schuim en... Kroegkuien. En kroegkuien, ja. Dat laatste woord is een Zwolle woord, denk ik. Deze zijn we toch met die boeken bezig. Ja, hartstikke mooi. En doe je nog een vadergedicht ook? Ja, ja, zeker. Ja, ja. Ik denk het wel. Ik moet eventjes naar boven gaan dan. Ze hakken er alles weer in. Ik zal voorzichtig zijn. En daarnaast is hij ook in de running voor het stadsdichterschap van Zwolle. Dames en heren, Bert Overbeek. Hallo. Ja, dat mens met de groene moet je maar een beetje een korreltje zout nemen. Want wat ik daar vooral over schreef in het boekje is dat we met die groenes af moeten. Dus. Dan zit je natuurlijk zelf in no time ook weer in die rol. Ik begin met wat lichtvoeters. En het zijn 6 korte annonces. Weet je, of je had ze op flauw gegeven kunnen. 1. Man met wrat op neus zoekt een vrouw zonder oren. Hij heeft weinig kans en voelt zich verloren. 2. Vrouw zonder tong zoekt een praatgrage kerel. Ooit had ze haar tong nog en zong als een merel. 3. Aantrekkelijke glazen wassen zoekt frigide vrouw. Hij wil eeuwige trouw, maar mist een plaster. 4. Man met een hoed zoekt vrouw met een snor. Of iets wat goed past bij het zelfbeeld van een lor. 5. Man uit Bokstel zoekt vrouw uit het noorden. Hij kijkt met zijn oksel en eet met zijn oren. 6. Man zonder ruggengraat zoekt vrouw die hem levend praat. Laatst wat autobiografisch. Ja, het is allemaal autobiografisch. Dit is een vadergedicht. Mijn vader is 1,5 jaar geleden overleden. Dat is, dat heeft al 40 gedichten opgeleverd. Het licht, dit was kort voor zijn dood overigens. Het was voorjaar. Hij voelde hem een beetje aankomen, de dood. En hij zei dat tegen mij, dat is een beetje gek. Je ziet die narcissen en die krokussen. Die narcissen en de krokussen zie je opkomen terwijl je zelf weet dat je dood gaat. Dat voelt tegengesteld. Het licht dat uit en op de straten neerslaat en van daaruit kamers vult uit de schalen stuift en zo het voorjaar viert, bereikt de hoogbejaarde officier die juist besloten heeft dat sterven de juiste zalf is voor zijn laatste wonden. En als verrast door de stem van een dode vereist hij nog een ogenblik, waar komt dat licht vandaan? Hoe kan de lente in zijn ontstoken beenderen de suggestie wekken van een nieuwe liefde? Hoe durft de dood zelf zo absent te blijven? Nou, dat krijg je dan. Dan sterft je vader en dan ga je dus verder kijken. Dan zie je dus weer mannen lopen en die doen je aan je vader denken. Dus probeer je toch een beetje weer terug te doen. In Enkhuizen op de dijk tussen raven en steekvliegen zit een man naar het water te kijken. Zijn oude gevulde bewustzijn heeft alles onvervuld klein gemaakt. Aan zijn gestalte zie je niets, hij is volkomen onopvallend, volmaakt gewoon. Een ruitjesbloes, een grijs broek, grote gemene delerschoenen. Hij zit op een bank, zijn fiets staat op de standaard ernaast, met zijn wijsvinger. Drukt hij de bril terug op zijn neus. Met zijn hand schikt hij de laatste haren grijs en kijkt vluchtig naar mijn gezicht. Ik zie zijn vrouw begraven in zijn ogen, die huilen zonder traan. Ik zit een beetje aan die applausjes te denken. Dat begint steeds als een soort van plop, plop, plop. En dan wordt het steeds dunner, hè, naarmate de gedichten vorderen. Dus
voor mij hoef je niet per se iedere keer tussendoor te klappen. Dus het mag voor mij wel, maar het houdt wat op. Ze hadden haar roodharig achter de balie bedacht. Het was sowieso aardig dat er wat bewoog in de kiosk, volgens de bedenker. De krantenkoppen brachten sfeer, maar waren zwart-wit destijds. Dan brak zo'n roodharige het beeld een beetje. In haar hoofd zat ook wat, maar dat zag de klant niet. Haar decoratieve waarde, dat had tenminste een functie, zoals een schroef of een wieldop. Ze was als beweging in de kiosk bedacht, ze was tenminste nog ergens in bedacht. Voor dat bedenksel stond ze elke ochtend een uur lang in de file. Nou, de liefde heeft mij ernstig geraakt in het afgelopen jaar. Het is heerlijk, ik ga niet anders maar goed, dat hoef ik niemand te vertellen. En het heeft een regen van gedichten opgeleverd. Daar zit je van tevoren te denken, hoeveel zal ik er gaan voorlezen? Toen had ik er eerst 40 liggen, maar die heb ik teruggebracht op 2. Liefste, het verwondert me dat je dingen zo vertrouwd kunnen gaan in een windvlaag die weersverandering brengt en kleuren met letters en geluiden en routine met het onbekende mengt. Je zou het vervreemding kunnen noemen als het niet zo vertrouwd zou zijn. Liefste, de appelgaar van mijn grootvader die een jeugdvlart was en van mijn gronden waaide, was de bruid van mijn jeugd. En de mensen die er appels plukten als op een paneel werden naar de eerste windvlagen verlangen als kort na een scheiding. Liefste, hoe die appelgaard in een weersverandering de vervreemding met vertrouwdheid heeft gemengd en weer terugwaait naar ooit. En hoe kan het nou dat ik jouw letters lees in de kleuren van een onwentelende routine? Dat in jou de vertrouwdheid zich met de vervreemding mengt en dat jij de mens bent die terugkeerde naar de gronden waar ik al gemist routine met het onbekende mengde. Een verlangen dat zich inlost in een windvlaag die hopelijk lang blijft, al zou ook dat vervreemding zijn, een windvlaag die lang blijft. Nog één. Maar dat is even zoek. Het gaat over liefde en het wordt weer zoek. Eens even zien, maar. Ik kan de liefde niet meer vinden. Ze zit daar, Bert. Waar zit dat? Ja, ik weet het. Daar. Goed, nou, ik pak er gewoon een. Het lijkt me anders te... Ik duizel naakt en voel je armen. In ons lichten de fotonen op. Een cherub heeft obstakels weggenomen. Er is geen grond meer en ook geen lucht. De tijd vlucht en rooft de levenslijnen. Wij vrijen ver voorbij de pijnen die de aarde in de mensen zucht. We zeggen niets, we spreken eindelijk. Synchroon ballet, satijnen taal. Slechts huilen houden ons gescheiden. Het grote liefdespaar dat slechts op liefdestrillingen wil deinen. Van Eden hier tot eeuwig daar. Ik doe er nog. Twee bundels. De eerste is Schelmenschuim en Kroegkuier. Dat is een kroeggedichte route. En ik heb stiekem gezegd in de pers dat dat de eerste van Nederland was. Ik heb tot nu toe nog niet weersproken gevoeld. Mensen echt langs 22 gedichten gaan en bij elk gedicht bij elke kroeg, langs 22 kroegen gaan en bij elke kroeg een gedicht schrijven. Je kunt hem ook lopen, er is een hele historische beschrijving tussen. Maar ik zal er twee uitkiezen. Het zijn cafés in Zwolle waar het over gaat. En dit is Café de Tagrijn. Kent iemand dat? Ha! Ja. Overijssel, hè? Ja. De Tagrijn. Kijk door het vensterglas, ginds is de doorvoerhaven weggedoofd. Daar waar dimmend licht een schalkse nacht belooft. En blues tot grensvervaging stimuleert. Daar heft de gast zijn Guinness glas, de waard schenkt bij met leren schort. Alsof hij Duits of Belgisch was. En het avonduur gaat roezig voort, de nacht in waar het treuren smoort, in betovering van kozende ogen en een lonkend woord.
Dan komt het vliegerhuis, hoop ik. Nee. Nu ik voor beide liefde geen pijn meer wil ontmoeten en wegen zoek op manke voeten en denken moet om ergens thuis te komen, vind ik de welkome grandeur van hoge kamers, houten tafels, verse koffiegeur, schilderijenkleur of fluisterende dames, struis, terwijl de muziek diep ademt in de middagluiheid van het vliegerhuis. Goed, nou hadden we Al Harderwijk vanmiddag in ons midden. Ik heb in 2006 heb ik een bundel gepubliceerd waar ooit het Loof en Zee. En dat zijn jeugdgedichten uit Harderwijk waar ik tussen 1967 en 76 woonde. Ik wil daar twee gedichten uit voorlezen. Tussen Stadsdennen en Tweelingstad, dat zijn twee buurten. Allemaal nieuwbouw in die tijd. Die 60 jaar nieuwbouw. 1968 gaat het over. In de buitenwijken beleed iedereen fatsoen. Straten in rechtstramiem en daaromheen. De vijver, gras, een kaal plantsoen. Niets ging naar intiem en erg weinig rijken, dat kwam pas nadien. Er stond stampot op het gasfornuis met slagersworst en kaan. En drift en angst werd opgepot en opgedroogde traan. Het oorlogstrauma te vergeten was het nagestreefde doel. Ik liep er zoekend tussen, maar vond nergens nog. Nou, ik zal er nog twee doen. Als het mag. Het dode spoor, mag het mij? Ja hoor, jawel. Het dode spoor langs het kerkhof, weer 1968. Dwaalden we langs de spookspoorlijn die in een boog om het kerkhof met gras overwoekerde bielsen de weg naar hieren ginds. Het was vanzelfsprekend om daar met ze te lopen en te weten dat we machinisten en rangeerders waren, al kwam er nooit een trein en stond de stoomlok stomzinnig stil in een museum voor een doodgeboren sein. Maar wij waren machinisten. En onze trein volgde traag de boog langs het kerkhof naar het industrieterrein waar, dat wisten wij met grote zekerheid, een haven was kolossaler dan die van Rotterdam. Goed, ik zal op een katholieke school. 1971, maar toen dan de hormonen kwamen. Dan sluit ik mee af. Toen kwamen bij mij tanden ongeveer. Dat is wat verwarrende uitspraak. Maar toen bij ons de hormonen kwamen als demonen die vrome ramen breken, binnendringen in de kathedraal, losbandig preken, laveloos liederen zingen en de mist veranderen in een bacchanaal. Want toen al de hormonen kwamen, regels in een klucht ontsmeden en het altaar van mijn jeugd besmeurden, joepie en hoezee met verleiding en verval van zeden, en nou ja, het viel wel mee. Stond daar de Roomse leraar met de pijp, die maar niet begreep dat wij nog zeer onrijp ons onbesmet blazoen verbeurden. En ons verlangen slepen aan wetlozen die ons onschuldig wit met scharlaken zedeloosheid kleurden. Dat is wel harde wijk, hè? De Roomse leraar met de pijp zocht peinzend naar een zweep om de hormonen van het boze uit te drijven. Maar het bleef te sterk. Het liet zich niet meer lozen. Want wij bedreven liefde op een grensverleggend bed van rozen. Dat was het. Ja, dat is echt mooi. Misschien heeft ze dat vaker gedaan, hè? Dat kun je horen. En iemand die ook al best wel wat ervaring heeft inmiddels, is Tom van Popering. Ik kwam Tom voor het eerst tegen op de parade. Ja. Toch? Ja. Dan zaten we samen in dichterscollectief de Wanhopige Exen. Een en al ellende. Ja, heel leuk, heel leuk. Een doorlopende voorstelling waar iedereen vooral de thematiek exen en verbroken liefdes en dat soort dingen koos. Hij verbaasde iedereen eigenlijk. Sinds die tijd gonst het ook in deze contrain. Tom van Popering, Tom van Popering en zo weer. Vandaag is hij hier, Tom van Popering. Dankjewel. Omdat het zo'n fantastisch mooi winkelcentrum is,
Het is een hopeloos lopen. Een gokken op gangen, het is vaag, je verdwaalt en bent bang dat je de uitgang niet haalt vandaag. Man door vrouw van vrije dag beroofd, lacht als boer met kiespijn. Zijn pinpas bloot. Het is druk en op goed geluk ga je met de massa mee, maar nee, je staat weer waar je niet moet wezen. Vrouw, minutenlang verliefd starend naar kledingstuk en etalage, waar ze heel waarschijnlijk veel te dik voor is. Het is een lelijk labyrint, een gigantisch gedrocht met bruggen en bochten, trappen, treden, staal, steen en nog steeds weet je niet waarheen. Vrouwen commanderen, mannen op de heren, kleren te proberen, heen en weer te paraderen, tot ze concluderen, deze wordt het, jij betaalt. Het is een hopeloos lopen, een gokken op gangen, het is meters maken. En als je ooit buiten raakt, kun je de grond wel kussen. Sorry voor de inbraak, maar daar heeft hij een prijs mee gewonnen met dit gedicht. Ja, inderdaad. Ik mocht van een leuk bedragje shoppen op Hoogkaterijen. Ik heb een beetje een haatliefde verhouding met HFC, ja. Een stukje nostalgie. Weet je nog, jouw plekje, in het park of in het bos? Er was een sloot en hoge bomen. En een mooie kuil bedekt met mos. Weet je nog, jouw stekje, geheim voor iedereen. Alleen je vriendjes wisten waar. En elke dag naar school ging je samen heen. Want de hut moest af en de brug gebouwd en de sloot gedrecht. En dat allemaal voor 5 uur. En alweer, als je vies werd. Weet je nog, jouw plekje, dat je aan het water zat en appels at. En stenen naar de eendjes smeet. Dat je in bomen klom en wie het hoogste kon, bom deed. Dat er wel eens een uitdonderde. Dat je vissen wilde vangen, maar er zat helemaal geen vis. Dat je er eigenlijk wel wilde blijven wonen. Weet je nog, jouw plekje, dat op een dag de gemeente was geweest en heel gemeen gesnoeid. Dat iedereen je stekje zag, de hut was afgebroken en de brug was ingetrapt. Ik wil wel weer eens naar dat plekje. Want de hut moet af en de brug gebouwd en de sloot gedrecht. En dat ik dan te oud ben. Oké. Okay. Hoe is het met je arbeidsbetrekking? Werk je nog? Mijn arbeids... hoe heet dat? Uitzendperiode zat erop. 1,5 jaar. Dus ik bezorg nou kranten en ben postbezorger. Dat is lekker nog. Ah, oké. Okay. Heb je daar al een gedicht over? Nou, dat is leuk dat je... Nou, ik snap, je doelde dus op zich op dat ene... Nee, die ga ik niet doen. Maar ik ben krantenbezorger. Ik lees nou wel rempel ook kranten. Er stond dus iets in de krant. Jaarlijks proberen 94.000 mensen een zelfmoordpoging te plegen. Bij 1500 mensen lukt dit. Dat bracht me op wat ideetjes. NS introduceert een speciaal spoorlijntje voor suïcidalen. Een paar kilometer rails en 1 treintje. Als u allemaal in een rijtje wilt gaan staan, wensen wij u een fijne enkele reis. IKEA introduceert. Wel een beetje lullig nou. Ja. IKEA introduceert een zelf in elkaar zet zelfmoordmachine. Met heel veel spijkertjes en een handige handleiding. Waardoor je het sowieso al niet meer ziet zitten. Als u alles goed gedaan heeft, hoeft u alleen maar op een knopje te drukken en u rust zeer snel in Zweden. Ik had nog een ideetje over Turkish Airlines introduceert, maar boze e-mailtjes en zo.
Gaan we vrolijk door naar de kredietcrisis. Recessie slaat toe in Sesamstraat. Geen gedwongen ontslagen, maar iedereen een ini-minimumloon. Cookie Monster kan zijn stuffie niet meer financieren en Pino verdient stiekem bij in de porno-industrie. En tot slot een heel serieus gedicht. Ik wilde vroeger later beroemd worden. Daar gaat het gedicht over. En het is zogenaamd geschreven door mijn toekomstige ex-vriendin. Moet ik stenseltjes uitdelen? Nee, maar het is wel serieus. Dus. Weet nog wel dat ik je op de planken zag, met een drankje op je wachten, verlegen naar je lachten, waar je een praatje maakte en van het een het ander kwam. Dat ik daarna altijd in de zalen zat en jij ze aan het lachen had en ik dacht, dat is de mijne. Dat we na de hand zo lekker aan de bar met bonnetjes en bier en verliefd lagen in de laatste treinen. Dat we dachten dat het voor eens en voor altijd zo leuk zou blijven. Wist ik veel dat je door zou breken en in plaats van af en toe, nu elke dag je ding moet doen, dat je meer van dat houdt dan van mij? Dat ik elke avond alleen naar bed toe ga, jij nog slaapt als ik weer opsta, dat we zelden samen zijn? Weet je wel? Dat elke nacht om 2 uur thuis geen tijd meer is. Dat ik je elke avond mis en dat we nooit meer vrijen. Wie is die vreemde man, mama? Vraagt onze kleine. Dat is papa, zeg ik dan. Dankjewel. Nee. Zal ik hem anders even doen, Tom? Oké, maak je hoofd. Nee. Nou ja, het is wel heel leuk, maar misschien voor een andere keer dan. Andere keer. Ja. Hiermee besluiten we deze middag. Normaal is er wel eens uitloop, dan zijn we wat later enzovoort, maar het is nu 4 uur. En ik nodig jullie allemaal uit om mee te gaan naar de trouwzaal van het stadhuis. Waar Ingmar Heitze zijn bundel, zijn nieuwe bundel Utrecht voor beginners zo meteen presenteert. Vandaar dat het prachtig is dat we gewoon klaar zijn. En ik dank jullie allemaal hartelijk voor jullie komst.